Hallo allemaal, goedenavond. Welkom op onze zevende online sessie al sinds de tweede lockdown. We hebben al 6 keer een Thursday Talk gedaan, een infosessie op donderdag, over telkens een thema dat een van onze reizen aangaat of een thema dat met sport te maken heeft. Maar we hadden al snel ondervonden dat de donderdagen te kort waren en daarom hebben we vandaag voor de eerste keer een Tuesday Talk in het leven geroepen. Vandaag nemen wij jullie mee naar de UK, het land dat de laatste tijd heel vaak in het nieuws is. Het land van de Brexit. Ik kan jullie verzekeren, voorlopig zijn er nog geen gevolgen voor ons. Als die zich aandienen, dan gaan we er natuurlijk op inspelen. Ik ga u meenemen op een 3-daagse trip die vertrekt van op de Cap Blanc, maar misschien eventjes nog kort uitleggen voor de mensen die ons, zijnde transactief, niet kennen. Dat zijn in de eerste plaats Harre, die niet in beeld is. Die zit achter de knopjes de technologie te bedienen. Ervoor te zorgen dat jullie een perfecte sound en op het juiste moment een filmpje en een foto hebben thuis. Daar wil ik trouwens jullie medewerking eventjes in vragen. Geef een duim eventjes in het chatvenster als het allemaal oké is. Geen echo, komt het goed door, verstaan jullie mij, zijn de beelden zuiver? Stel ons even gerust en geef een duim. Dat zou dan echt wel deugd doen, want het is toch allemaal niet zo simpel, al die technologie. Goed, om te chatten is ook heel belangrijk, dan moet je ingelogd zijn in Facebook. Dus mensen die thuis zitten te kijken en denken van, tja, ik zie hier niks verschijnen, ik kan hier precies niks vertellen, moet je even inloggen. Dus met je paswoord, wijst zijn eigen uit, helemaal niet ingewikkeld. Maar dat is dus de reden dat je de chatbox niet ziet. Zijn er vragen gedurende heel deze sessie? Stel ze in de chatbox. Ik zie ze dan ook verschijnen. Ik zal proberen antwoorden of Harre die antwoordt dan geschreven. Goed, ik zie hier, kijk eventjes opzij, ik zie hier al een paar duimpjes verschijnen. Goed, oef zeg. Vorige week zat ik in een aquarium, dus daar zijn we gelukkig al vanaf deze week. Voilà, dus zijn er vragen over transactief? Ik zeg altijd, je gaat ons wel leren kennen. Ga één keer met ons op reis en je weet wie we zijn en waar we voor staan. Daar is eigenlijk allemaal zoveel uitleg niet bij nodig. Ik ga daar niet te veel woorden aan vuil maken. Vandaag gaat het over de Transcanal, onze all-time favorite. En die vertrekt vanop de mythische Cap Blanc. Je krijgt onmiddellijk een kaartje in beeld. Cap Blanc, dat ligt in Noord-Frankrijk, departement Pas-de-Calais. Dat ligt op 15 kilometer van Calais. En Calais is de belangrijkste haven voor naar de UK te gaan. Cap Blanc, Calais ligt ongeveer op 210 kilometer van Brussel, op 220 kilometer van Antwerpen, op 160 kilometer van Gent, ietsje verder van Hasselt en van Genk. Maar je hoort, die afstanden zijn allemaal te overbruggen en heel goed bereikbaar. Dus dat is al zeker geen obstructie. Ja. Ik heb beloofd via de social media dat we een gast hebben in de uitzending. Vanavond is dat local biker Jeff. Niet toevallig local biker. Wij werken voor het samenstellen van onze reizen eigenlijk voor 90% samen met locals. Meestal zit Harra achter zijn computer, heeft hij een idee en begint hij een route te tekenen. En dan komt er een dag waarop dat we die ook effectief gaan rijden. En tegen dat we dat gaan doen, heeft Harra al via connecties gelegd met mensen die daar ter plaatse fietsen. En natuurlijk, die kunnen ons, niemand kan ons beter de weg tonen dan mensen die er elke week, elke zondag rond in hun eigen kerktoren gaan fietsen. Hè. Dus vanavond hebben we Jeff bij ons. We kennen hem sinds 2014 of 2015. We weten het niet meer zo goed. Tijd gaat snel. Ik ga hem even aan jullie voorstellen. Hè. Ik neem mijn elektronica erbij. Weer eventjes een tricky moment. Laat weten via de chatbox of alles nog goed is. Hè. Zo, hello Jeff. Can you hear me? Can you hear me, Jeff? Ah, we zijn hem even kwijt. Ik hoor hem niet. Maar geen probleem. Hij zal zich straks wel in het groepje voegen. We hebben elkaar daarnet ook gesproken, dus hij bestaat echt. Het is geen virtuele, ingebeelde vriend. Het is een echte vriend. Ik ga hem nog even tijd geven. Hij zit misschien op het toilet. Ondertussen kan ik jullie van alles
anders vertellen. Hè. Goed. Kijk even naar Harre. Als Jeff ziet verschijnen, dan gaat hij mij wel een tekentje geven. Hè. Oké. Tijd voor een filmpje, zou ik zeggen, ondertussen.
Oh, ze zeggen altijd, beelden zeggen meer dan duizend woorden. Ik denk dat jullie met dat filmpje al een heel mooi idee hebben van wat er jullie de 3 dagen te wachten staan. Maar ik vertel toch ook graag nog iets. Ondertussen hebben we Jeff nog altijd niet gelokaliseerd. Ik denk dat hij zijn Brexit wel heel letterlijk heeft genomen. Bon, hij zal ja gestemd hebben. We kunnen het hem niet kwalijk nemen. Ik heb daarnet al gezegd, de Transcanal, dat is zo'n beetje onze all-time favorite. Niet een beetje, maar heel erg eigenlijk. Dat is het tweede evenement, of de tweede trip die ooit door Transactief is ontwikkeld. Naast de Transfrontalier, dat was dan in eigen land, van Kortrijk naar Luik. Nadat Harre eigenlijk alle wegjes en padjes in België al ontdekt had, dan dacht ik, ja, wat is er zo nog bij de hand en alleen niet te ver weg, waar je zo eens een keer 1 of 2 dagen op en af naartoe kunt gaan. Oh ja, kijk, Zuid-Engeland. Oh, en dan zo'n keer een boot pakken, hoe tof zou dat niet zijn? En dan begint dat achter de computer, zoals ik daar straks zei, met tracks te tekenen. Ook een beetje een verhaal er rond. Niet zomaar wat lusjes rijden, maar ook echt van A naar B, zoals nu hier. Van op een heel mooie locatie, de Cap Launay, met een prachtig zicht, als het goed weer is, al op de kliffen aan de overkant. En dan met de fiets op de boot naar Canterbury fietsen. Allee, dat was echt zo een heel verhaal in haar zijn hoofd. En effectief, ja, nu zoveel edities van de Transcanal later merken we nog steeds... Ah, Jeff is er. Ja, ik kom straks bij hem terug. Merken we nog steeds dat dat echt wel pakt. Zo een reis met een thema rond. Op 3 dagen een klein avontuur beleven eigenlijk. Maar goed, Jeff is hier. We gaan ons over hem ontfermen. Hè. Hi. Hi, Jeff. Hi again. Ah, okay. Yeah, he's back. Jeff, Hello, hi. Hi again. how are you? Hey, we thought you took the Brexit seriously and you just disappeared from us, from the I mainland. I've got no picture of you. I've got sound, but no picture. I think it's no problem. Maybe people Okay. at home, they see you, they see me. Okay. I'm just making silly faces to you, so and you won't see it. That's good for me. Yeah. Jeff, I was telling the people at home that for our trips we are happy and excited to work together with locals and that Hara is behind his desk creating tracks and dreaming of nice trails. And Yep. then one day we decide to come over to the place to ride them actually. And then yeah, we start looking for locals. So we came up to you, Jeff. We know you're a man of little words. You don't say much, but can you present yourself briefly to us? Okay. Well, thank you for inviting me. Hello to everyone. I've been mountain biking probably for about 25 years. I've always lived in this area, part of England. So I've got to know it very well. I've belonged to a Facebook group called Kent Trails. Mm-hmm. We're a group of mountain bikers that ride in Kent. Um, we also go to other parts of the UK if we can. We've also ridden in France, Mm-hmm. and we've also ridden the different parts of the French Alps as a group as well. Um, Cool. And I uh, think every time you come home, you realize that you don't have to go far to have nice riding, I guess. Yeah, I mean, Kent is not a very uh, high gradient county or Mm-hmm. part of Britain, but it's very wooded. England isn't generally that much tree cover compared to some European countries. Um, that's starting to change, put more woodland in, but Kent is quite a heavily wooded county. So there's a Mm-hmm. lot of woodland here. Um, and although Kent isn't very high, in gradient, it's only Mm-hmm. a couple of 100 meters
maybe a little bit more at maximum. There's Mm-hmm. lots of hills, and there's Yeah. enough here to make it interesting to ride. Yeah. In the beginning, we only came from Calais to Canterbury, and on one day on Saturday, and we came back the next day. But then we realized that there was so much more to ride. And then we decided to stay a day longer, and that's why also we together with you we made the second day, which is like the the highlight of the 3 days. But we come back to that one later. Yeah. Um, what made you became a mountain biker, Jeff? Um, I was a bit late coming into mountain biking because Hmm. I was probably mid-30s when I first started, and mountain biking was so you're going back to the mid 1990s, and by then mountain biking had become pretty popular. Um, because I was a road biker first, um, Hmm. and then someone suggested, why don't you get into mountain biking? Maybe more as a winter thing rather than a summer thing. Um, Hmm. so I We know that in that's Belgium, it's the same. Most road bikers have the same attitude. Like mountain biking is yeah, a winter sport. We know that. But yeah, if you know the yeah, sports better, you realize it's yeah, different. yeah. And then I just went out with a couple of people, and then I found this other group, say Kent Trails, Hmm. maybe the early part of the century, around the year 2002, three, and then it's just grown from there, really. Cool. I've been abroad biking. I've ridden mountain biking in US, in Utah. I've Hmm. ridden in Mexico. Um, ridden in different parts of Spain, mountain biking, and in France as well. Cool. So Not after you Belgium did though. not in Belgium yet, but No, I've not been you're yet. most you're most welcome in better No. times, I'd say, where Yeah, we have much to offer. Some most of foreigners don't realize that Belgium has a great part, very suitable for mountain biking. So, yeah. um, Jeff, I'd like to take you back some years ago when you first got in touch with Transactive or with Hara. I don't know uh, which it was. You remembered? Was it Transactive or was it Hara? What were you thinking about the first contact? Uh, Um, did you have an idea about who we are and what we want to do? Not really, no. I Hmm. can't remember how it occurred. I think it was via Facebook. Um, Hmm. and it must, as I say, it must have been about 7 years ago. Um, Yeah. Hmm. and I think Harry asked for someone to help with guiding around Kent. Hmm. And because we had done it before as a group with some French guys Hmm. back in 2009, 10, so about 10 years ago. Hmm. So it wasn't, we had done it before. We might have done it with another French group as well, a bit Hmm. later. So it wasn't as such an unusual request. Okay. Um, and so we arranged to meet, and I met Harry for the first time in a little Hmm. village called Patricksbourne, just outside Canterbury. Hmm. And we rode from there, but I can't remember exactly where we went. But I remember that anyway. I remember that Okay. first time. Yeah, we met there. Do you remember Hara showed up in Lycra and somebody asked, "Did you forget your pants?" Yeah. In in Britain, mountain bikers generally do not wear lycra. Hmm. Hmm. It's It's changing in Belgium, but yeah, before and still now, the like attitude is still hot in yeah. mountain biking. But S- it's something Some that Hara won't will never forget. He yeah, was so ashamed. yeah. It's it's a bit of there's a little bit of I'm trying to think of the words. I would animosity sounds a bit too strong, but mountain bikers generally do Hmm. not road bike here. Okay.
So Mountain you're bikers tend to be mountain bikers, and road bikers tend to be road bikers. okay. So And you're a crazy exception. yeah, You there like are them. some that obviously do both, Mm-hmm. but you will get very strong opinion mountain bikers. You just would never ever touch a road bike, never ever Mm-hmm. go in Lycra. And We anyone, notice, yeah, we yeah, and anyone, notice in Belgium there's a big mentality difference between road bikers and mountain bikers. yes, yeah. Yeah, So, definitely yeah. here it is. Mm-hmm. You Mm-hmm. will see some pretty strong remarks if you went on certain social media things in the Okay. UK that some people just do not get one or the other. If they do Mm. mountain biking, they do not like just do not Okay. go road biking at all. Yeah, it's a totally Luckily, different. in Belgium, there's no hard feelings. They just live No, together, no. and it's often that people do both disciplines. So, Yeah, yeah. okay, thank you, Jeff. Uh, I come back to you because I'd Okay. like you to present the second day riding in Kent. Now I go through the whole program of the 3 days, and then I come back to you. So don't leave now. Yeah. Okay. Okay, see you, Jeff. See ya. Goed, dat was leuk. We gaan jullie even vertellen wat we gaan doen. Hè? Want zoals ik daar straks ook zei, helemaal in de beginjaren was de Transcanal 2 dagen op en af. Tot als we ineens door hadden van, ja, maar dat gaat allemaal veel te rap, dat is veel te gejaagd. En we laten eigenlijk de mooie stukken laten we links liggen. Laten we dan nu een keer settelen en daar op het gemakske 3 dagen van maken. Je gaat merken, het gaat nog veel te snel voorbij zijn, maar we gaan er wel optimaal van genoten hebben. Goed, Herren heeft al de kaart klaargezet. Dag 1. Afspraak om 8 uur 's morgens op de Cap Blanc. En ik zeg altijd, we gaan daar de zon zien opkomen. En dan zeggen mensen, ja maar nee, de zon die is dan al op als het zomer is. Maar in mijn beleving zien we daar de zon opkomen. Waarschijnlijk omdat wij daar gewoon heel vroeg zijn. Dus als je vroeg komt, zie je op dat heel mooi punt de zon opkomen. Ten laatste, om 8 uur zijn we daar en vertrekken we samen. Dat is niet verplicht, maar we zorgen ervoor dat de groep toch een beetje samen blijft naar de haven van Calais. Dat is ongeveer 15 kilometer. Een hele schone afdaling. En dan zijn we goed opgewarmd al in de sfeer gekomen om dan met onze fiets op de boot te gaan. Ook een heel tof moment toekomen in die haven. En je staat er eigenlijk aan te schuiven met die fietsjes samen met de camions en de motto's en alle andere vervoersmiddelen. We gaan op de boot, daar kun je even settelen, even op het gemakske, nog een ontbijtje achter de kiezen duwen. Een full English breakfast wordt er al meteen aangeboden, dus als uw maagske dat kan verdragen, is dat wel een aanrader. Ik denk ongeveer, ik twijfel, ik weet het nooit goed, 1 uur en 3/4, kijk even naar haar. Ongeveer op de boot, lijkt misschien lang, maar is zo voorbij. Komen toe in Dover. Daar rijden we in groep ook van de boot af. Je gaat dat zien straks op de foto's langs de rode lijn. En dan vanuit Dover doen we een kort briefingsje. En dan zijn we vertrokken voor 75 kilometer tot in Canterbury. Ik ga al direct daar even misschien eventuele vragen counteren. De eerste dag is er geen keuze in afstand. Oh, dat is toch wel ver. Als je dat dan optelt, 75 plus 15, dan heb je die dag 90 kilometer gefietst. Ga je dat wel kunnen? In de beginjaren hadden wij die vraag ook. En dan zeiden we, geen probleem, we maken die trip korter in de UK. 40 kilometer, 50, naar keuze. En we hebben gemerkt dat eigenlijk niemand die korte afstand reed. Je zei op een deftig uur in Dover, je hebt heel de dag, het is zomer, de dagen zijn lang, heel de dag om op je gemakske in Canterbury te geraken. Je moet je niet haasten, je stopt zo vaak of zo kort als dat je wilt. En uiteindelijk kan iedereen dat. En dat is ook dus een van de basispunten van Transactief. We rijden op GPS, iedereen heeft een track. Je kunt dat dus zo rap of zo traag rijden als je wilt. En op parcours 2 keer minstens komt ons tegen met bevoorrading, eten, drinken. Dus voilà, om u maar te zeggen, laat u zeker niet afschrikken door die afstand. Dat is allemaal overbrugbaar. Dus voilà, nadat we de eerste dag het kanaal hebben overgezwommen, dan hebben we de tweede dag. Dan we slapen, overnachten in een leuke jeugdherberg in Canterbury. Je kunt s'avonds een stapje gaan zetten in de wereld als je wilt. En dan de dag nadien
het hoogtepunt, de lus rond Canterbury. Daar bieden we wel 3 afstanden, een basislus van 40 en dan krijg je 2 keer de kans om een extra lus bij te doen van 30 kilometer. Dus 40, 70 of 100 kilometer. Ook daar misschien die 100 kilometer. Iedereen kan dat rustig op het gemakske, op eigen tempo. Het is prachtig genoeg om het zeker te willen meepakken. Maar zie het niet zitten, ook geen paniek, geen probleem. Dan doe het niet. Dag 3, ja, dan is het alweer tijd om naar huis te keren. Dan is het 's morgens opstaan, vlug onze full English breakfast achter te kiezen. En naar de boot. Dan doen we 45 kilometer in Engeland. Dat zijn andere kilometers dan dat we in het heengaan gedaan hebben. En dan doen we ongeveer 23 kilometer terug aan de Franse kant. Even een opmerking over dat stukje in Engeland, of dat stuk zogezegd om de boot te halen. Je moet daar ook helemaal niet zenuwachtig over zijn van ga ik op tijd zijn voor die boot? Ga ik dat halen? Ben ik wel snel genoeg? We hebben de laatste man. En dat is een timekeeper. Als die te dicht op je hielen zit, dan weet je dat je zeker niet trager moet beginnen fietsen. Maar we hebben nog nooit iemand gehad, zeg nooit, houd vasthouden. Het is ons nog nooit niet voorgevallen dat er iemand de boot niet haalde. Dus zeker geen stress daar rond. Maar wel, als we zeggen dat het tijd is voor te vertrekken 's morgens, dan is het ook wel echt tijd om te vertrekken. Dus 2 reisdagen, de eerste dag en de derde dag en een zalige geniet, relaxdag, optimale profiteerdag van al het fietsen. Zelfs van terrasjes in Canterbury op de tweede dag. Ik ga nog even Jeff erbij halen, want eigenlijk Jeff heeft de volledige... hij heeft er al iets over verteld trouwens, die je tegenkomt. Als we geluk hebben, dat hebben we ook in het filmpje gezien, dan zijn al die bossen die ondergrond begroeid met van die blauwe boshyacinthen, zoals dat je bij ons ook in het Hallerbos hebt. Dat is een prachtig beeld. Maar goed, ik ga even terug aan Jeff, naar Jeff en hij kan het jullie allemaal vertellen. Hè. So Jeff, I'm back. You're still there. Ah, toch niet. Wacht eens, hè. Ah, Jeff. Do you hear me, Jeff? I think your microphone is muted. How's that? Yeah, that's good. Yeah, Okay. we hear you. Jeff, I was telling the people that I would come back to you and ask you to tell us something about the second day we spent around Canterbury and all the forests that are there. You will take us through. Yeah, you Yeah, feel okay with okay. that? Yeah, that's fine. Yeah. Cool. So, because you stay to the south of Canterbury or the southern part of Canterbury in the YMCA, you have to get through the Canterbury city centre, and eventually you get up on top of the hill there, and then there's a wide band of forest. It's one of the largest areas of woodland in southern England, which stretches to the north of Canterbury across the that area. It's about 10 kilometers long, something like that in total. And it's filled with various trails. Most of them aren't official. It's not being built as a trail park or trail centre. They've just come about over the years. And from there, you can, well, you could easily spend all day in there if you wanted to. And people just ride that area for a couple of hours or 3 hours, something like that. And to a degree, you won't repeat yourself too often as well. There's quite an extensive trail network in that area. Then you cross over the main road, the A2, and then you'll head into another area of the woodland. Do you go over to
Perry Woods still? I can't remember if you still do that, do Yes, you? yes, we still Yeah, do that. Yeah, yeah, yeah. over to Perry Woods, Mm-hmm. um, which is another uh, small woodland there. You go through the orchards and to get there, it's not just all woodland all the way. And then you drop down to a place called Chilham, Mm-hmm. across a few fields and byways and bridleways. Um, and then you're up into Kingswood, which is another extensive piece of woodland for the Kent anyway, Mm-hmm. um, which runs back towards Ashford, slightly on higher ground than Blean was. You might see deer in there if you're lucky. Mm-hmm. There are quite a lot of deer in that woodland, um, including a few albino white deer as well, if you're even more Uh-oh. lucky to see them. They don't Um, bring bad luck, I hope. yeah, yeah, hopefully not. Um, Okay. yeah, and then you're back out of Kingswood, over the top again, the Stour Valley where the River Stour is, up Mm-hmm. into the Denge Wood area, which is again that is the probably the highest part of the ride. That part of the ride, Yeah, you're up yeah. to 100 60 meters above sea level, roughly, which might not sound, but it's quite very undulating countryside. So it's hedgerows, some woodland, some fields. Uh, there's quite a few good views on that side Mm-hmm. because it's Mm-hmm. much more open countryside. There Um, is as I remember the track, or as there is a big difference between the beginning of the track, which takes you through all the forest, the trails, endless, ongoing, and then the second part, the extra loop we do is more with the wide views and the longer climbs and the more the for us typical British landscapes and Yes, yes, you will so see they. that on the Mhm, second part of the ride mhm, because mhm, it's much more open terrain. mhm. So you do get those views and the more of what people think of as an English Yeah, countryside. Really. indeed, Yeah. indeed. People often ask because we offer like three distances on the second day, like the base, the loop, and then two extensions of each 30 kilometers. People often ask, which loop should I take if I do 70? They're both very different, so yeah, you should do. I think Yeah, try it to is. If complete. you can do, you've got the energy and determination to do the Mm, longer routes, it is worth doing it because mm, you will see an English countryside much more than if you do a shorter route because once you're in the woodland, it could be anywhere really. mhm. It Yeah, could be uh, there's nothing to differentiate it from being yeah. in the UK or in France or Belgium or anywhere Mhm, else because mhm, mhm, it's in a mhm. woodland. But once you Yeah. get out of those areas, you get Mhm, the views and the type of countryside that mhm. people associate perhaps with Indeed. what England looks like. Yeah, yeah. Jeff, there is one question. Would you recommend a trip for gravel bikes? For gravel bikes. Um, you could, I'm a bit to say you could do all of it. I think if someone who is really good on a gravel bike and really Hmm. confident, you could possibly do it on a gravel bike. I don't think Cool. there's much you Hmm. couldn't do, Hmm. Hmm. We've but got the same. a mountain bike would be better, put it that way. Hmm. Hmm. Um, because I'm just trying to think off the top of my head, there are small amounts where it's not much where you might struggle on a gravel bike, Hmm. but you could do most of it. I'm not saying you couldn't do it, but I think Hmm. you would have to be a good gravel biker to know that you could do it, if you know what I Okay. mean. So then Yeah. people, yeah, I think people when they hear you saying this, they can judge themselves and decide whether it's them Yeah, as an a mountain experienced gravel bike, biker. a Hmm. mountain bike would be better, I think, than a gravel bike.
Okay. In general, anyway. Yeah. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Okay. Good. I think people start getting an idea of what is waiting for them. So, Jeff, I thank you for so far for your contribution to this session. I'm gonna leave you, but maybe there are some more questions, and then we can come back, or you can maybe follow the chat. If there are questions, people can ask them also in English, so maybe you can follow and we can Yep. come back to you. Okay. Okay. Yeah, that's fine. Thanks, Jeff. See you. Thank you. See you. Voilà, ik heb al terug goesting om te vertrekken. Het is leuk om de local toch ook nog zo vol enthousiasme over zijn regio te horen vertellen. Hè. Goed, dat is eigenlijk een beetje het praktische. En nog meer? Nee, ik wou net zeggen, dat was een beetje het wegdromerige over de tracks. Nu misschien een beetje het praktische gedeelte. We hebben wat foto's van het verblijf bijvoorbeeld. Zoals Jeff ook al heeft aangehaald en ik ook daar straks wil logeren in de YMCA. De jeugdherberg, dat is op 20 minuutjes stappen buiten het centrum van Canterbury. Ik ga eventjes mijn microfoon afzetten. Ja, staat af. Oké. Dus zowel de eerste dag als je komt je eigenlijk via Canterbury toe, kun je al voordat je in de jeugdherberg toe komt even afstappen voor een gezellig terrasje. Maar ook na het eten in de jeugdherberg kun je nog een keer afzakken voor diegenen die het zien zitten. De youth hostels in de UK zijn eigenlijk altijd in een heel typisch gebouw. En dit, je ziet het nu niet goed, maar zo op de achtergrond, dat is ook een historisch gebouw. Ik weet juist niet meer wat het is, een oud kasteeltje of zoiets. Maar ze maken er een punt van om van die mooie historische gebouwen om te toveren tot jeugdherberg. Binnen heel comfortabel, geen grand luxe, gewoon alles proper, netjes, warme douches, warme kamers. Alles wat je eigenlijk moet hebben, hè, want we moeten daar ook niet... Het verblijf is ook niet het doel van onze reis natuurlijk, hè. Ook natuurlijk wel heel belangrijk, plaats voor onze fietsen te stallen, plaats om onze fietsen af te spuiten, om eraan te werken. Dus dat is ook allemaal voorzien. We eten ook in die jeugdherberg. Nu, dat eten, dat kunnen we al op voorhand zeggen, dat gaat genoeg zijn. Je gaat je kunnen vullen, je gaat genoeg voedingswaarde binnen hebben. Of het lekker is, daar zijn de meningen over verdeeld. Het is Engelse kost. Je krijgt daar een English beef burger en de volgende dag een chili con carne. Voilà, dat is goed, dat is correct. Dat is geen noodcuisine. Maar ook het ontbijt. En het ontbijt compenseert dan de eventuele teleurstelling bij het avondeten. Maar goed, ik omschrijf het een beetje dramatisch, want dat is het ook helemaal niet. Hè. Maar dus, het ontbijt, 2 keer full English breakfast, zowel de eerste als de tweede dag. En voor diegenen die dan niet zien zitten, een yoghurtje en een toastje met kaas. Dat kan ook. Voilà, dat zijn onze fietsen die je ook te zien krijgt, die we 's morgens uit het kotje halen, klaarzetten voor jullie. Fietsjes, nakijken, banden erop pompen en dan klaar voor vertrek. Hè. De overtocht had ik daar straks al aangehaald. Dat is met de ferry van P&O. We rijden ook letterlijk met onze fiets op de boot, op die laadbrug waar ook de auto's op rijden. Er is iemand in geslaagd, iemand van onze fietsers, om een kom neer te zetten tijdens het oprijden van een boot. Dus ja, je moet maar erop komen om daar een strafsegment aan te maken. En dan moet je nog zo sterk zijn om die kom te breken. Het was een dame, dus dames, ik daag jullie uit als je in de Dover de boot oprijdt om de kom te breken. Hè. De fietsen die staan ook gewoon in het ruim samen met de auto's en de camions, maar die stapelen we allemaal heel schoon. Die zetten we schoon naast elkaar, worden vastgemaakt met een groot hangslot, met een dikke kabel, dus niks te vrezen. Terwijl wij gezellig in de bar, in het restaurant zitten, kun je op je 2 oren gerust zijn en je fietsje achterlaten. En nog een heel belangrijk puntje, ik ga dat nu zeggen, ik ga dat ook in de briefing zeggen. En toch gaan er mensen het niet gehoord hebben. Maar ja, ondertussen zijn we dat al gewoon. We trekken ons dat niet aan, maar je gaat dan ter plaatse wel, moet ik het zeggen, op de blaren moeten zitten. 2 zaken. We raden aan om uw banden tubeless te maken. Het is daar vergeven van de dorens. En als je dat niet doet,
dan heb je de ene plattenband na de andere. Zo zal het zijn. Geloof ons, we are the experts. Gewoon, geloof ons, vertrouw ons daarop. Doe dit niet, dan heb je gegarandeerd niet 1 keer, niet 2 keer, maar oneindig veel keer plattenband. Dat is 1 ding. Tweede zaak, we raden aan om armstukjes en beenstukjes te dragen. Zoals Jeff daar straks ook aanhaalde, die trails die we daar rijden, dat zijn geen ontwikkelde trailcenters. Dat zijn natuurlijk ontstane paden door daar regelmatig erdoor te rijden. Maar we komen ook op stukjes waar niet zo heel regelmatig wordt doorgereden. En dan neemt de natuur het nog al een keer over en dan hebben we het vlaggen. Dus neem dat mee als een goed advies. Een gewaarschuwd man of vrouw is er 2 waard. Maar ik zeg het nog eens, je gaat het vergeten zijn of je gaat denken, het zal mij niet overkomen. Maar dat is ook allemaal niet erg. Goed, nu hebben we weer even genoeg gebabbeld. We hebben nog een klein filmpje staan voor jullie. Daar gaan we nog een keer alles zien aan bod komen. Het op de boot rijden, de trails, het eten, whatever. Ik zou zeggen, geniet ervan. Laat het niet na om vragen te stellen in de chatbox. En na het filmpje ben ik bij jullie terug. Hè. Tot zo! Op de grote plateau, in volle finaal. De deur toen een kwak, wordt met een klikpedaal. Tom Bonen de forsing, Tom Steels duikt in het gat. De Kemelberg de muur, de Koekelberg basiliek. Goeie bienen, Lotto Domo, Chas Patat, Ludo à blok. De ruwe vond, ik zit kapot, mijn zuiderlei wel op kop. Super bienen! Rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Lumpen, rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Lumpen. Op de kleine plateau, Mont Ventoux Galibier. Virtueel in het geel, en danseuse échappée. Als tu es arrivé, ik reis het eraf, laat dat de diarree. Madeleine, ik lig eraf. Ja, Fred, surplus, rumsas, breng al een krap, je mag een klop, een zweer op me gaan. Flanelle bienen, rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Lumpen, rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Lumpen. Dit is een licht voor het grijpen. Je bent de held van deze dag. Je wordt de held van Vlaanderen. Kies de juiste versnelling. Laat u niet vloeren. Alles samenpersen. Heel die carrière nu samenballen. In die ene versnelling. Die ene explosie. Doe het Johan. Ja, Janetti, zet aan. Amusee reageert gepaard. Johan, wie is de sterkste? Wie zijn wereldkampioen? Wie zijn wereldkampioen? Rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Lumpen, rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Rijden, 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 nooit de weg. Rijden, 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 stoempen, stoempen, stoempen. Wat prijsgegeven. We hebben het daarnet met Jeff uitgebreid over die eindeloze bossen gehad, over die typische Engelse vergezichten, die landschappen, groene weides met die stenen murtjes en haagjes en schapen en dergelijke. Maar we hebben het eigenlijk nog geen enkele keer of toch amper nog gehad over de White Cliffs of Dover. Heel spectaculair wanneer je komt aangevaren met een boot. En eigenlijk al op het moment dat je op de Cablonnais staat, als het weer het toelaat, ziet je al de witte kliffen liggen aan de overkant. Dan komt je toegevaren met een boot. Je stapt op je fiets en je pakt een bocht en je zit eigenlijk al direct aan de klim waar dat je bovenop de White Cliffs zit. Maar het mooiste stuk waar je het meeste van de White Cliffs, zoals eigenlijk die foto daar die nu in beeld is, zie je, dat is op de laatste 13 kilometer. Dat is eigenlijk één langgerekte single track.
die bij wijze van spreken op een meter van de afgrond tussen haakjes zich afspeelt. Dus een hele schone, een machtige finale eigenlijk op de derde dag als we terug naar de boot rijden natuurlijk. Die typische Engelse White Cliffs. Goed. De laatste slide toont jullie wat er in de trip is inbegrepen. Ik zag het daarnet al op de chat. Er werd over de bagage gesproken. Wij vervoeren die natuurlijk. Dus 's morgens bij aankomst op Cablané laat je bagage in. Bij voorkeur een Colruyt plooibaks of een Albert Heijn klapkrat voor de Nederlanders. Of anders een zachte koffer waar dat we een beetje mee kunnen proppen die goed alle kleine kantjes inneemt. Dat adviseren we. En zeker beperken tot 1 stuk per persoon. Hè. Dus voilà, dat is dat. Heel het parcours, of heel de 3-daagse zijn wij bij jullie. Tijdens de rit bevoorraden wij jullie. Wij zorgen ook voor technische assistentie. Iedereen krijgt een noodnummer mee. Heb je pech onderweg, belt je dat nummer. Wij komen nu helpen. Dus volledige begeleiding, alle maaltijden zijn inbegrepen. En ook de overtocht heen en terug met een boot naar Calais, naar Dover en terug. Tot eind van het jaar hebben we een prijs. Na 31 december gaan de prijzen omhoog. Dus voor wie nog twijfelt, gewoon doen. En we hebben nog iets extra voor jullie in petto. Wie vanavond meeluistert, die heeft geluk. Wie vanavond meeluistert en snel beslist, inschrijft voor morgen, woensdag 9 december, 17 uur. Die doen wij plezier met een full English breakfast op de boot van Calais naar Dover. We hebben daarvoor een product aangemaakt op de website. Eigenlijk als je je inschrijft voor de Transcanal, trouwens nog heel belangrijk, 2 edities van de Transcanal. Ene met hemelvaart. En dat is dan van vrijdag 14 tot zondag 16 mei. En de volgende op Pinksteren. En dat is dan van zaterdag 22 mei tot maandag, Pinkstermaandag 24 mei. Dus, wilt je inschrijven voor een van die 2 edities, dan duwt je via de website op de knop inschrijven en dan word je naar het winkelmandje gestuurd. En dan gaat hem u zeggen van onder, you might be interested in, en dan gaat hem u een English breakfast op de boot voorstellen. Je klikt dat aan, dus je voegt dat toe aan je winkelmandje en dan vult je in het vakje van de voucher vult je in full English en het bedrag van dat ontbijtje wordt er afgenomen. Dus voilà, heb jij je gratis ontbijtje op de boot verzilverd. Dat is voor de mensen die nog niet zijn ingeschreven en die zich tussen nu en morgen 17 uur willen inschrijven. Maar natuurlijk willen we de mensen die zich tot nu toe al geëngageerd hebben ook niet teleurstellen. En je kunt eigenlijk via ons winkeltje rechtstreeks naar het productje ontbijt gaan. En ook die code gebruiken en dus je gratis ontbijtje verzilveren. Tussen nu en morgen woensdag 17 uur. Daar kunt je je ontbijtje verzilveren en krijg je ook een bateltje en een aanmerkje om dat op te eten op de boot. Als je nog wat probleempjes hebt, dan mag je die altijd stellen in de chat. Dus vraag maar raak alle vragen, opmerkingen in de chat. Ik zie ze wel verschijnen. Of Harre die behandelt die... Oh, ik zie hier ineens op een glutenvrij ontbijt. Allergieën kunnen worden doorgegeven. Ja, dat regelen wij met de jeugdherberg. En met een boot. Als je je gratis English breakfast wilt verzilveren. Goed, ik ben denk ik uitgebabbeld. Amai, we hebben bijna een uurtje rond. Ik hoop dat jullie het op een of andere manier interessant vonden. Dat het begint te kriebelen om te vertrekken. We niet kunnen gaan. We kijken er testen meer naar uit om volgend jaar naar de Transcanal gewoon te kunnen beleven zoals gepland. Hè. Ik ga nog één ding zeggen. Q&A nog misschien nog. Ja, zijn er vragen? Oké, geen probleem. Je hebt ze gesteld in de chat. Ik ga direct over naar donderdag. Want donderdag, ja, sorry mannen, dan zijn we weer al terug. Dan gaan we het eens niet over onze reizen hebben,
Maar dan hebben we Charlene Ottevaren uitgenodigd. Charlene werkt bij Peak Level als voedingsdeskundige. Zij begeleidt sporters om hun sportieve prestaties te verbeteren door middel van de juiste voeding. Sporters, dat gaat van topatleten tot amateurs. Mensen die gewoon het gevoel hebben, ik wil verbeteren in mijn sport en ik denk dat ik misschien wel iets aan mijn voeding kan doen. Dus van alle niveaus van sporters, zeker op iedereen van toepassing. Dus donderdag om 8 uur. De link staat op onze website, delen we op social media en dergelijke. En dan denk ik, ja, dan ben ik bijna zeker dat we aan het einde gekomen zijn. Jeff, I'd like to thank you for your intervention tonight. We hope to be back next year and then to meet you with all the crew and to do some nice riding together. Bye, bye, Jeff. Iedereen thuis, nog een fijne dinsdagavond en tot heel gauw op de fiets en ondertussen online misschien nog. Groetjes!